Goedemorgen en welkom bij deze nieuwe Motomobilist video. Het is ontzettend lekker weer en ik ben onderweg naar het streekmuseum Goeree-Overflakkee in Sommelsdijk. En daar ga ik eerst op een lekker toeristische route naartoe rijden. En dan ga ik daar dat museum eens bekijken. En dan hoop ik dat ik nog iemand kan interviewen of zo. Maar dat gaan we straks wel merken. Maar ik ga in ieder geval ontzettend genieten van een heerlijke rit. Het is strak blauwe lucht. Het is ook niet bloedheet. Het is nog net 9:30 geweest. Dus het is nog niet zo vroeg, niet zo laat op de dag. Het is heerlijk. Ik moest vanochtend alleen even wat improviseren. Ik zette de camera's op de motor. Ik ben uiteraard weer op de Goldwing. En een van de GoPro bevestigingen van voor op de motor die brak af. Maar ik kon gelukkig wat improviseren met wat dingetjes die ik nog in mijn koffer had zitten. Dus voorlopig zit hij weer. Maar dan moet ik binnenkort even een nieuw bevestigingetje verkopen. Ik rijd nu langs de Oude Rijksweg. En straks ga ik via de Oesterdam naar Tolen. En dan door Tolen heen naar de Philipsdam, Grevelingendam. En dan ben ik er alweer bijna. Nou ja, bijna. Het is totaal denk ik een klein uurtje rijden. Als het goed is, zou het met de batterij van de GoPro net goed moeten gaan. En het is lekker rustig op de weg. Daar rijdt een Intercity. Oh nee, stoptrein. Ik dacht even dat het een nieuwe Intercity was, maar het is gewoon een ouderwetse stoptrein. Ja, ik heb in het verleden heel wat treinen van binnen gezien. Ik heb eerst in Rotterdam gewerkt, elke dag met de trein. Toen in Woerden, dat was 2,5 uur met de trein, met openbaar vervoer, bus en trein. En toen in Amsterdam, dan was ik 3 uur onderweg. Dan had ik de Intercity van Berg op Zoom naar het station Schiphol. Station Schiphol was wel leuk, want als ik dan als de trein wat vertraging had en dat ik wat tijd over had, dan kon ik altijd even naar de vliegtuigen gaan kijken. Dat is altijd leuk. En ik ben ook een keer, heeft er een hoge snelheidstrein gereden, de Vira. En daar ben ik ook een keertje mee geweest. En dan ging er dan 250 km per uur of zo. Maar ja, daar merk je niks van. Als je op de motor 200 rijdt, dan voel je dat je 200 rijdt. Maar als je in die trein 200 rijdt, dan dat merk je niet eigenlijk. Maar eerlijk gezegd ben ik erg blij dat ik niet meer met de trein hoef. Want de keren dat ik op het station stond en er werd er weer omgeroepen van er is weer een vertraging of er is een stremming en NS zet bussen in. Of dat je via Den Bosch naar Roosendaal moet rijden en zo naar Berg op Zoom. Wel een imposant gezicht die windmolens. Witte windmolens tegen de strak blauwe lucht. Maar ik kan me voorstellen als je in de buurt van een windmolen woont, dat het niet fijn is. Want die slagschaduw die nu over de weg gaat, ja, daar rij je eventjes. Maar als je dat de hele dag door hebt, dan lijkt me dat je er staal toch gek van wordt.
Dat was de laatste windmolen van deze serie. Je ziet de slagschaduw weer op de weg. Er staat er verderop nog een rijtje. Zo. We komen bij de rotonde bij de Speelmansplaats. Ik bedenk trouwens dat er in de buurt van Sommelsdijk een zaak zit die juist veel GoPro spullen verkoopt. Dus ik zou eens kunnen kijken of die toevallig ook mounts heeft. Dan kan ik gelijk dat ding weer vervangen door een goeie. Zo, nou naar de brug en de sluizen. En dan zijn we op Tolen. Er zijn al aardig wat mensen aan het recreëren hier zo, aan het strandje. Het is er ook lekker weer voor. En eerlijk gezegd is het nou lekkerder dan wanneer het 's middags 30 graden is of zo. Oh, wat zijn ze hier aan het doen? Barrière langs de weg. Oh, maar 50. Dan gaan we een beetje het gas dicht doen. Nou, ik ben weer op Tolen. Even wachten tot het licht groen wordt. Ja. Zo, dan rijdt er eentje met een verbrande koppeling of een aanlopende rem. Oh, stinkt dat zeg. Rechtsaf. Oh, dat is een leuk weggetje. Nou wordt het leuk rijden. De Puifse Dijk. Wie verzint zo'n naam? Maar goed. Het is wel een mooi weggetje. Oei. Eventjes een beetje aan de kant. Bedankt. Ik denk dat ik zo weer op een hoofdweg kom. Ja, ik zie een boel verkeer. Ik moet zeggen dat dat een erg leuk weggetje was. Ik reed 82 waar ik maar 80 mag. Oei oei oei. Ik zag in de post-app, of Erika zag in de post-app, dat er weer een bekeuring voor me aan zit te komen. Ik zal wel weer ergens iets start gereden hebben. Wat van die flauwe bekeuringen van 5 kilometer te hard op een rustige zondagmiddag en zo. Maar ja, je doet er niks aan. Ik beschouw dat hele stelsel als een negatieve loterij. Soms dan heb je gewoon pech. Je kan je nog zo erg proberen aan de regels en de snelheid te houden. Soms heb je een keertje dat je net wat te hard gaat. Ja, en als je dan nog net een flitspaal staat, heb je pech. Ja, zo zou ik wel de hele dag door kunnen rijden. Heerlijk. Niet op de snelweg, maar gewoon op een mooie weg. Waar je gewoon de natuur aan weerskanten ziet. Af en toe een boerderij. En dadelijk een heleboel windmolens. Vind ik weer wat minder mooi, maar ja goed, ze zullen wel nuttig zijn. Dus
Zeg, het is soms wel een mooi gezicht, die witte windmolens tegen de blauwe lucht, maar het is ook een stukje horizonvervuiling. Zo. Even een zonneschermpje ervoor. De zon recht van voren. Welkom op Schouwen-Duiveland. Nou, fijn dat ik zo welkom ben. Het begint al aardig warm te worden. Zo dit afgelopen half uur merk je gewoon dat het... vanochtend was het nog een beetje fris, maar nou niet meer. Nou komen we in de buurt van het uitzichtpunt. Een paar video's geleden nog naar boven geklommen ben. Nou rijden we tussen de giganten door. Ja, langs de uitkijktoren. En dan gaan we de brug over de sluizen. Ik geloof dat dat de Krammersluizen is. De uitkijktoren. En dan rijden we nou boven de sluizencomplex. Toen ik in Frankrijk een keer was bij Carcassonne, heb ik een boottocht gemaakt op het kanaal van de Atlantische Oceaan naar de Middellandse Zee. Een klein stukje daarvan. En dan zijn we ook een stukje in de sluis doorgegaan. Maar dat is een imposant gezicht. Als je dan een paar meter laag zit en dan dondert dat water vanuit die sluis, van de deur zo naar binnen. Totdat de sluis vol is en die deur open gaat en je verder vaart. Dat is leuk om een keer mee te maken. Ik moet zeggen dat het tot nu toe heel soepel gaat. Ja, dit is weer zo'n 100 km per uur weg. Nou ja. Dan moet ik dat ook maar rijden, want anders houd ik de boel op. Ik vind het altijd lekkerder om iets rustiger te rijden. Ik rij graag met mijn klep van mijn helm open. En dan is het net, als je 80 rijdt, is dat lekkerder dan wanneer je 100 rijdt. Nou, hier linksaf richting Oude Tongen. Oh, hè. Zo, je durft? Nou, dat is niet zo durven hoor. Oeh, lekker weer. Het is heerlijk. Ja, joh. Echt genieten zo. Zeker, dat geloof ik.
Zo. Nou was dat beugeltje van mijn GoPro kapot gegaan. Dus ik ga nu eerst eventjes naar een winkel hier in Middelharnis. Daar zouden ze GoPro spullen moeten verkopen. Dan hoop ik maar dat die ook die bevestigingen hebben, die mounts. Dan kan ik even gelijk een nieuw bevestiging dingetje kopen. En gelijk eens even kijken wat ze verder voor leuke spulletjes hebben. Nou, dan komen we bij een rotonde en dan gaan we kennelijk zo'n industriegebied op of zo. Het heet de Industrieweg, dus ja, dat zal dus wel op een industriegebied zitten. Nou, ziet hier ook mooi uit.